Want dat heb ik dus niet. En meestal heb je wel... Ik ben zo nieuwsgierig. Ik ben gewoon helemaal onder de indruk van opa. Dan heb ik deze, die is van Selected Fan. Oh, net was zo verdrietig. Goedemorgen, welkom bij de nieuwe vlog. Het is vandaag woensdag en ik lig nog lekker op de bank. Ik ga me zo aankleden voor school. En opa komt vanmiddag. Dat vind ik heel erg leuk. Ja, daar ben ik echt heel blij om. Goedemorgen. Zijn we op school? En ik zit even achter de computer, want dat heeft Sarah al verteld. Opa die komt vanmiddag en zij heeft binnenkort spreekbeurt. En toen hadden we bedacht met z'n drieën dat Sarah de spreekbeurt voor opa vandaag doet. Dan heeft opa het ook gezien en Sarah heeft gelijk de spreekbeurt heel goed geoefend. Dus dat is natuurlijk helemaal leuk. En alleen, ze heeft een PowerPoint presentatie gemaakt. Maar ik moet even kijken dat ik PowerPoint af kan spelen op mijn computer. Want dat heb ik dus niet. En meestal heb je wel een speler of iets. Even kijken, een presentatie kijken zonder PowerPoint. Zal ik even doen. En de vaatwasser gaf weer de problemen die ik een tijd geleden heb gehad. Dus ik ben hem nu één keer aan het reinigen en dan ga ik hem één keer draaien. En nu ga ik iets minder lang wachten en zoeken naar problemen. Als dit het niet oplost, ga ik gelijk bellen. Want toen was ik een paar dagen dat ik nog die garantie kon regelen. Maar ja, ik heb zoiets als hij hetzelfde probleem weer geeft als vorige keer, dan is het geen nieuw probleem. Dan is het een probleem wat natuurlijk al in de garantieperiode viel. Dus ja, dat wordt even spannend. Maar hij draait nu leeg, dus dan maakt hij zo verschrikkelijk voor herrie. Nog in de herrie, maar het is gelukt. Dus Sarah kan zo de presentatie gaan geven, de spreekbeurt. Echt zo schattig. Ik kijk even of ik het mag filmen van haar. Maar als dat niet mag, ja, dan is dat haar recht. En nu ga ik even wat te eten maken, want ik kom echt nog niet verder dan echt 5 druiven die ik net op heb. En ik heb gewoon lekker een boterham met hagelslag gemaakt. Dat heb ik echt lang niet meer op. En thee. Ik ga Sarah zo verrassen met soep als lunch. Is haar favoriet en de mijne eigenlijk ook. Dus dat ga ik vast klaarzetten. En dan als we thuis komen kan het gelijk op. Dan maak ik gewoon een lekkere bouillon met wat vulling. En dan hebben we het als het goed is op voordat opa komt. Ik ben zo benieuwd om de spreekbeurt in actie te zien. Want zoveel mocht ik ook nog niet zien van haar. Dus voor mij is het ook echt nog gewoon heel spannend hoe het dan wordt. Ik heb het natuurlijk besproken, we hebben het uitgeschreven en uitgewerkt. En toen heeft ze de presentatie met een boekje gemaakt. En ze heeft zelf het wel een keer geoefend, maar dat mocht ik echt niet zien. Dus ja, dat is voor mij net zo hard afwachten. Ik ben zo nieuwsgierig. Welkom bij mijn spreekbeurt. Bij Eva's gastgever. Ja, gas geven, opa. Druk die A maar in. Ja. En heb je dadelijk een bocht naar rechts, opa? Ja, hé, hey, Sarah. Opa staat gewoon tweede. Hoe vind je dat? Hé, hey, Sarah. Ja, maar ik vind dat opa een bocht stuurt, opa. Opa doet het gewoon niet eens slecht nog ook. Hé, hey Sarah, opa is bijna jarig. Opa krijgt Mario Kart voor zijn verjaardag. Dit is echt geweldig. Kijk nou, opa kan gewoon racen, Sarah. Ik ben gewoon helemaal onder de indruk van opa. Hij is net naar huis. Maar opa kan gewoon gamen. Echt wel grappig. Hij heeft met mijn moeder nooit gegamed. Dat was in die tijd natuurlijk ook minder. Met mij en mijn broertje eigenlijk nooit gegamed. En met Sarah zit dus de Mario Kart. Echt geweldig. En gewoon gelijk voor het eerst
vierde, vijfde worden. Dat ik echt denk, wauw. Ik ken mensen die veel meer gamen en dan voor het eerst Mario Kart doen en dat gewoon niet voor elkaar krijgen. Dus ik was zwaar onder de indruk, echt waar. Zoals jullie weten, had ik pas een trui besteld, een pakket, die niet is aangekomen en een ander pakket erbij ook niet. Toen had ik een andere trui besteld, maar die zat heel raar. Die zat hier raar vormloos wijd, niet leuk of size wijd, maar raar vormloos en mijn armen heel strak. Heel vreemd. Dus die viel af, die eerste was niet meer te bestellen. Dus nu heb ik bij de Zalando 4 truien besteld. Ik denk, het gaat me niet meer gebeuren dat dan iets uitverkocht is of niet. Het zijn 4 witte truien. Ik wilde maar 1. Maar ik denk, bestel er van 4. Ik kijk wat leuk is en die hou ik en de rest gaat gewoon terug. Want elke keer dan, of het lukt niet, of het is weer een, het is weer niet mijn maat, of wat dan ook. Ik denk, dat gaan we allemaal niet meer doen. Dus, ik laat even zien welke ik allemaal besteld heb. Deze is van Moes, denk ik of zo. Kopenhagen. Ik ken het merk eigenlijk niet. Wat staat er zo? MSCH staat het, maar ik ken het niet. Ik wilde een wat langere trui. Dat is deze met een rib. Vind ik trouwens wel heel leuk. Dus die ga ik daar passen. Ik pas op de goede zakken houden. Dan heb ik deze. Die is van Selected Fan. En het leuke is ook, in ieder geval leuk, juist niet, maar ik kan ook niet tegen wol. Dus sowieso is truien voor mij vinden altijd al lastiger, omdat ik gewoon geen wol moet hebben. Deze is wel kort, maar die vond ik wel heel tof van Selected Fem. Dus deze heb ik besteld. Dan deze van New In, denk ik. In ieder geval het label schrijf je zo. Maar of nou New In of New In... Ik weet niet waar het vandaan komt. Even kijken. Dat is... Deze is weer wat meer crème. Deze. Nou, die vond ik op de foto eigenlijk leuker. Deze is wat meer standaard. Dus... Die ga ik wel passen. Maar die eerste twee vind ik veel leuker. Die vind ik echt heel leuk. En deze denk ik, ja... Een beetje standaard. Niet heel bijzonder. En dan heb ik nog deze. En die is van Misguided. En ik heb hem expres tal gedaan. Niet dat ik tal ben, maar ik wilde een trui die wel wijd of lang valt. Ik denk dat deze te wijd vindt. Ik vind dat bij mij nooit zo heel mooi als ze te wijd vallen. Maar ik wilde wel dat die lekker lang valt en dat die mouwen gewoon echt een beetje dit effect hebben. Dus ik ga ze even passen. En dan laat ik even zien wat er eventueel leuk is. 2 truien die vond ik sowieso niks. Dit is die van Selected Fem. Ik vind die mouwen echt heel leuk. En deze is wat korter terwijl ik eigenlijk lang zocht. Maar ik vind deze wel heel erg leuk als je echt een high-waisted broek erop hebt. Dus deze vind ik echt wel heel gaaf. Hier ben ik heel blij mee. Oh, net was zo verdrietig. Ik ging Sana naar bed brengen. En die zei dat de oorlel pijn deed. En ik weet niet of jullie het nog herinneren van januari. Toen zijn we met Sarah uiteindelijk zelfs naar de huisartsenpost geweest. Omdat de oorbel dus ging ontsteken. Met de achterkant van de oorbel. Die zat toen helemaal in de oor. En nu ging ik kijken. Weer hetzelfde. Alleen nu waren we er iets vroeger bij. En ik heb net een foto gemaakt. Want ik denk ook als ik het bij de dokter wil laten zien. Kijk. Stelt het scherp. Hij zit er dus echt gewoon al half in. Echt bizar. Ik wil mijn camera draaien om te laten zien, maar dat werkt niet met een foto. Even kijken. Hier kan je het ook wel een beetje zien. Als ik dat scherp wil stellen. Echt bizar. De vorige keer moet ik wel zeggen, het zat de hele achterkantje gewoon in de oor. Toen dachten we eerst dat ze de achterkantje kwijt was. Maar die zat gewoon erin. Nu was hij voor de helft erin. Maar het is zo raar, want het zijn echt zilveren oorbellen. En hiervoor had ze andere zilveren oorbellen in, voor dit paar. En daar heeft ze dus geen last van gehad. En dit paar dus weer. Weer wel. En in januari, die oorbellen die ze in had, die zouden ook zilver moeten zijn. Dus ik dacht al van, dan... Klopt het niet wat op die website staat? Want ze draagt vaker zilveren oorbellen waar ze dus geen last van heeft.
Nou, heel drama om het er net weer uit te krijgen. Echt zielig, want het doet zo'n pijn. Omdat natuurlijk heel dat vel en huid en dat vel zit er omheen. Dus dat is echt niet fijn. En nou, we hebben hem er uiteindelijk, ik had hem al geweekt met Sterilon. Waardoor hij wat losser kwam. Dus hij kon wel bewegen enigszins, daarvoor niet. Maar toen echt, nou, gillen toen hij probeerde te halen, heel voorzichtig. Toen heeft hij hem zelf uiteindelijk een stukje eruit kunnen krijgen. Toen zat hij nog wel aan het weefsel vast, zeg maar. Maar omdat hij wel al, zeg maar, een sluitingsstandje losser zat, toen heb ik hem dus los kunnen halen. Maar ja, dan moet je hem ook van dat weefsel lostrekken. Nou, zo sneu. Dus ik heb nu chirurg stalen knopjes ingedaan en heel goed ontsmet. En we hebben het natuurlijk wel een keer eerder gehad. Dus ik weet wel precies wat ik moet doen. Toen heb ik mijn zilveren oorbellen, want die knopjes, omdat het, zeg maar, het gat wat er dan ontstaat, in ieder geval die holling, was toen te groot voor die knopjes. En dat was nu net aan niet. Toen hebben we bij de huisarts pas mijn zilveren oorbellen uitgedaan, want ik had van die ringetjes aan met die kleine ringetjes erin. Dat was ook dat drama dat mijn oorbel elke keer niet dicht wilde. Heb ik ook gevlogd. Toen hebben we die kleine ringetjes afgehaald. Maar die oorbellen zijn bijna niet dicht te doen. Maar goed, die heeft ze 3 maanden lang ingehad. Dat was wel een voordeel. Ik had ze toen in, maar bij de huisartsenpost hebben ze natuurlijk alles liggen om het helemaal goed te ontsmetten. Dus die zijn echt in de alcohol geweekt totdat ze ze in deed en helemaal schoongemaakt. Maar dat is ook zilver. En daar reageert ze dus niet op. En deze zijn ook echt zilver. En wel, deze gingen dus, gaan dus weer wel fout. Echt zo vaag. Maar we hadden op een gegeven moment gingen we mijn moeder video bellen. Ik had er niet zo gebeld, want die woont hier niet zo ver vandaan. Maar die nam niet op. Dus toen gingen we mijn moeder video bellen. Marco, die is ver weg met werk. Ja, ik kan er niet een uur of anderhalf uur laten liggen. Terwijl het echt heel veel pijn deed. En we hadden er natuurlijk al aangezeten. Dus dan moet het ook gewoon afgemaakt worden. Dus toen gingen we mijn moeder video bellen. Om ze een beetje af te leiden. En toen is het stuk voor stuk dan gelukt. Maar toen hadden we het er ook over. Vaak zit er toch een andere stof door zilver om hem te versmelten. En om hem stevig te houden. En dan is er misschien iets in bepaalde soorten zilver. Wat dan in andere oorbellen niet voorkomt. Waar ze dan op reageert. Want op zilver zelf kan het gewoon niet zijn. Want dan zou ze dat met alle zilveren oorbellen hebben. Dus ik ga morgen de huisarts zelf even bellen. En even een afspraak maken voor een allergietest. Want ik wil wel echt weten wat het is, zodat we dit probleem daarna gewoon niet meer gaan hebben. Ik denk dat het heel lastig gaat worden. Want wat je dan natuurlijk gaat krijgen, als de zilver staat, staat er eigenlijk nergens standaard bij waar het dan mee gemaakt is. Welke hulpstof, zeg maar. Dus ja, dan moet je overal wel echt achteraan van wat zit er verder nog in. Dus ben er niet blij mee. Of dat je kan kijken dat je gaandeweg iets kan doen om, zeg maar, die allergie tegen te gaan. Want ik weet dat je allergieën kan onderdrukken en overwinnen. Dus, want zeker ja, voor de rest van je leven. Anders, het gaat vaak heel snel in één keer. Dus als die stof ergens maar in zit, gisteren had ze nergens last van. En dan vandaag van de een op de andere dag gaat het heel hard. Terwijl ze heeft die oorbellen echt al, al 3 weken in. En dan zomaar, dat is ook zo raar. Dat het dan zomaar zo hard gaat. Maar ook beide kanten. Alleen de ene kant gaat elke keer harder dan de andere kant. Maar het is wel aan beide kanten tegelijk dan. Maar elke keer is dus de ene oor veel dikker. En ook allebei dezelfde kant beide keren. Dan de andere kant. Dus ze reageert ook aan één kant heftiger dan aan de andere kant. Dat is ook heel raar. Maar dat is wel echt 2 keer gelijk. Want ik ging de foto's terugkijken van de vorige keer. En het was wel echt aan dezelfde kant dat hij zo diep zat. Nou, echt, ik snap er helemaal niks van. Wij gaan weer Married at First Sight kijken. Oh, kijk dit dan. Dit is die Troy weer. Kijk hoe hij haar masseert. Dat kan toch gewoon niet? Echt. Wat vind jij ervan? Koekoek. Hij is echt koekoek, hè? Ja. Het is tijd om naar bed te gaan. En ik mis mijn standaard, want nu kan ik mijn deken niet omvouwen.
Dus ik wil de vlog nog even afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik hieronder even op abonneren. Dan zie ik je morgen graag weer. Doei doei!